Ik houd zeer van de knoestige gedichten van H.H. Ter Balkt. En ik lees al sinds het uitkomen in 2013 met grote regelmaat in zijn fenomenaal verzameld werk. met de heerlijke titel Hey, hoor mij ho simultaan op de brandtorens. Een boek dat maar liefst 1798 pagina's telt. Het lijkt wel een Bijbel. Oer Nederlands vind ik de poëzie van Ter Balkt. En daarbij vind ik het fijn dat hij uit het oosten van het land komt, net als veel van mijn familie. Erudiet, historisch, persoonlijk, zingend, verbluffend en van vlees en bloed vind ik de gedichten van Ter Balkt. Vanavond lees ik zijn gedicht Moed en Kracht uit de bundel Laaglandse hymnen. Omdat ik vroeger ook ging zwemmen in een grintafgraving, omdat ik ieder jaar inniger naar het voorjaar verlang, omdat de geur van grond en kiezels en planten bijna te ruiken is als je Ter Balkt leest omdat wij er moed en kracht uit kunnen putten, zoals dat gaat bij goede poëzie. Moed en kracht. Zoals de poot van Willy uit de kist krult, innig, alsof zij iets vasthoudt, zo rolt dit voorjaar met een vrolijk rok en rol rond de berenklauwde grond uit. Moed en kracht, roepen de bladeren en de stengels je toe. Niets is nu verloren, zolang de berenklauw en bladeren nog in iets geloven en seringebloesem een stil baken is. Laat, hoofden, dan jullie wanhoop varen, de grindafgraving op. Onder de lamp ligt oud koraal uit een koninklijke zee. Dat is toch geen reden om te verzagen? Moed en kracht roepen de kauwen en duiven en helder klinken de voetstappen op straat.